Ook in de gemeente Rheden zijn we ons bewust van de klimaatveranderingen die eraan zitten te komen. Samen met onze inwoners proberen we ons daar zo goed mogelijk op voor te bereiden. Onze wethouder zoekt daarvoor ondernemers, individuele inwoners en instanties en bedrijven op om te zorgen dat hij in beeld brengt waar ze al mee bezig zijn. Als voorbeeld voor iedereen die gaat volgen. Ik vind het heel leuk, een leuk onderwerp, omdat je dicht bij de mensen komt, maar ik merk ook gedrevenheid van mensen die hun eigen verhaal vertellen. We hebben onze nieuwbouwwoning 0 op de meter gemaakt door de cv-ketel eruit te halen en die te vervangen door een luchtwarmtepomp. Je moet breed blijven kijken naar mogelijkheden van wat kan ik en waar wil ik in de toekomst naartoe. Boer Wilco die warmte van die melk gebruikt om zijn eigen boerderij te verwarmen. Dan hebben we helemaal het summum te pakken. Pioniers heb je altijd nodig om iets algemeen door de maatschappij heen te trekken. Ik heb een heel mooi voorbeeld gezien van hoe een inwoner zegt van mijn huis dat onder een monumentenstatus valt, kan ik ook duurzaam maken. Huis in huis hebben wij een blaadje uitgedeeld om te kijken of dat we bijvoorbeeld iets gezamenlijks konden doen. En daarom hebben we op een gegeven moment ervoor gekozen, we kunnen beter één totaalplan maken waar iedereen mee aan de slag kan. Nou, op een dag kwamen met 3 jongens bij mij aan de deur. Van ja, je hebt een tuin gewonnen. Wel leuk om een tuin te winnen. Operatie Steenbreek, stenen uit de tuinen halen en daarvoor groen terug laten komen in de tuin. Door de klimaatverandering regent het veel meer en daar kan het hemelwater afvoeren niet meer aan. Het aanpassen van je omgeving aan de gevolgen van de klimaatverandering en dat kan zijn hittestress of wateroverlast. Dus ja, we moeten allemaal wel wat gaan doen. Dat kunnen we ook bijvoorbeeld met grote infrastructurele projecten. Sedum is goed voor de biodiversiteit. Sedum ontlast het riool. En het is gewoon heel mooi om te zien dat daar het rioolwater wat er binnenkomt uiteindelijk weer schoon de IJssel in gaat. Maar ook dat er stof worden uitgehaald, bijvoorbeeld fosfaat, om dat weer terug te winnen als grondstof. Het klimaat is er niet mee gediend met alleen maar notities schrijven. We moeten aan het werk, we moeten gewoon dingen doen en wij zijn er klaar voor. En ik vond het heel bijzonder om te zien dat GFT gebruikt wordt om ook weer energie op te wekken. Groente, fruit en edelresten, dat gaat bij ons een vergistingsproces in. En dat werken wij op tot elektriciteit. Over een jaar of 5 verwachten we CO2 neutraal te kunnen zijn. Ik ben op een aantal locaties geweest waar zonnepanelen een rol speelt. We hebben een voorbeeldfunctie en ik denk dat het heel erg belangrijk is om de kinderen nu al mee te geven dat we gewoon duurzaam bezig moeten zijn. Op 7 scholen gaan we 2200 panelen installeren. Mensen worden graag op de hoogte gesteld. Nou, daar is dit een uitstekend moment voor. We hebben nu het initiatief gevat om drijvende zonnepanelen op de plas neer te leggen. Het collectief van mensen bij een sportvereniging die zeggen we willen dat eigenlijk voor onze club gaan organiseren en daarmee bereik je nog een veel grotere groep. Wat wij dan laten zien hoeveel we het afgelopen jaar bespaard hebben in euro's, ja. Ja, dat spreekt wel aan. Ja. Nagedacht zelfs over een zonneveld in onze gemeente. Geen park dat plat alleen maar vol ligt met zonnepanelen, maar er heel goed over na is gedacht. Is dit wat ook een belangrijk moment om eens iets echt te gaan doen? Ik denk dat het wel steeds meer begint te landen bij de jongere generatie van we moeten echt stappen nemen. Ik hoop dat de inwoners oppikken wat ik hun laat zien, waar de mogelijkheden zijn en dat ze dat gebruiken om na te denken over wat kan ik eraan doen.